Ik ben Bas Verkerk. Ik speel samen met mijn vader Gerard onder de naam GNS Verkerk in Reewijk. Wij spelen onze duiven van 100 tot 750 kilometer, dus eigenlijk het hele programma van Vitesse tot en met Dagvond. Waarbij de nadruk ligt op de vluchten van boven de 500 kilometer, dus de NPO-vluchten. En daarnaast zijn we dan succesvol bij de nationale asduiven en Olympiadeduiven. Goed voer is heel belangrijk voor een duif. Daarom vertrouwen we ook op de mengelingen van bijers uiteraard. Een belangrijke goed voer is natuurlijk dat het vers voer is en dat natuurlijk de kiemkracht goed is van het voer. Dat is wel heel belangrijk dat ze dat onder elkaar mengen, want voer van wat 90% is, daar ga je geen vluchten mee winnen. Ik kende in de tijd Frans Maas, die destijds voor bijers werkte. Zo zijn we in eerste instantie met de snoepzaad aan de gang gegaan. En later heb ik aangegeven dat ik ook graag een light en een sportmengeling gemaakt zou willen hebben, naar mijn inzicht. Nou, wij voeren nog traditioneel op, dus in het begin van de week meer light en aan het eind van de week meer sportmengeling. Waarbij je ook bij thuiskomst meer sportmengeling krijgt. Dit is de Premium Verkerk Sport van Beyers. Deze mengeling is tot stand gekomen met de firma Beyers een paar jaar geleden. Daarvoor ben ik altijd voer door elkaar. Maar ik wilde een hele gevarieerde mengeling en daar is deze mengeling uit voortgekomen met 32 verschillende componenten. Nou echt werkelijk alles zit er in deze mengeling, dus een duif die zal nooit tekort hebben met deze samenstelling. Deze mengeling is dus heel gevarieerd en heel energierijk. Daarnaast dan werk ik natuurlijk met de Verkerk Light. Dit is de Premium Verkerk Light. Deze is tot stand gekomen ook met de firma Beyers. Maar omdat ik op wil voeren, wilde ik twee verschillende mengelingen hebben. Een light, dus die heel goed is qua koolhydraten. En dan de sportmengeling die heel goed is qua vetten en eiwitten. En zo kan ik er de hele week mee spelen qua opvoeren door dat te mengen. En de light krijgen ze dus in het begin van de week meer. En aan het eind van de week nog een 20-25% door de sportmengeling heen gemengd. In de Premium Verkerk Light, daar zitten koolhydraten, maar daar zit qua zaden zitten daar cardi, gest, paddy, darry. En zulke zaden zitten daarin. En bijvoorbeeld geen mais, wat natuurlijk in de sportmengeling weer wel aanwezig is. De samenwerking met de firma Beyers is eigenlijk begonnen met een snoepzaad te ontwikkelen. De snoepzaad die ik altijd voerde, die vond ik niet vetrijk genoeg. En ik moest dan hennepbijen voeren. En dat wilde ik niet meer, dus op een beurs gesproken in de stand van de firma Beyers. En dusdanig samenstelling gemaakt dat er nu 13% hennep in zit. Dus met snoepzaad kunnen die duiven dus hun lekkernij, maar ook hun energie qua vet goed aanvullen. Ik maak mijn eigen mengeling iedere dag. En die is dus ook geen enkele dag hetzelfde. Ik voer op van zeg maar wel maandag tot en met donderdag. Als we dus uitgaan zeg maar nu dat het dinsdag is. En dan begin ik dus met eerst een paar delen sport, Verkerk Sport. Daar voegen we dan Verkerk Light aan toe. Alleen dat is nu meer Verkerk Light. We verwachten een midwindvlucht met wind mee, dus dan hoeft het nog niet allemaal zo zwaar te zijn. We doen er een beetje P40 tussen. Dan de Tovo. En dan de snoep exclusief. En dan 3 delen grit. En dat mengen we door elkaar. En zowel de doffers als de duivinnen als de jonge duiven die zitten eigenlijk in hetzelfde ritueel. Alleen de doffers die worden in potjes gevoerd en de jonge en de duivinnen die worden gewoon in de voerbak gevoerd. De voerweek begint bij ons eigenlijk als de duiven thuiskomen. Dan hebben ze eigenlijk met name zeg maar, de sportmengeling, een beetje light zitten doorheen. De dag daarna, afhankelijk van de zwaarte van de vlucht, krijgen ze nog steeds diezelfde verhouding. Dus zeg maar 75-80% sportmengeling en 20% light. Natuurlijk dan de toevoegingen er ook weer bij.
Dan schakelen we dus bij een lichte vlucht op zondag al en anders op maandag over naar zeg maar 70% light. En het percentage light wordt per dag minder. Dus als we uitgaan van een inkorfdag op vrijdag, ja, dan zitten we vrijdag zeg maar, op een 80% sportmengeling. Dus eigenlijk ze komen thuis met hetzelfde percentage als ze weggingen. Als het inkorven is op donderdag, dan zit die 80% sportmengeling op donderdag. En dan lopen we qua percentage iets sneller in op de week. Je hebt ook nog wel eens een uitgestelde lossing natuurlijk. Dus, maar beetje bij beetje, dat is het systeem. De light wordt minder en de sport wordt meer. Voor het loslaten krijgen de duiven een snufje snoepzaad met tovo. In de verhouding 2 delen snoepzaad, 1 deel tovo. Dus ze krijgen allemaal in de broedhok zeg maar zoiets. De vinnen die krijgen een hand per 10 duiven op de vloer. Dit is tovo. En tovo is een van de aanvullingen die wij 365 dagen aan al onze duiven voeren. Ook in het vliegseizoen natuurlijk, voor het loslaten, maar ook altijd door het voer heen. Tovo bevat een hoop vetten en suikers en ze eten het verschrikkelijk graag. Ook na de vlucht is het een ideale toevoeging, want ze eten ontzettend graag. Dus voor het herstel is het ideaal.